Welcome, students of HAVO 4. We are making this video about sprong in de tijd van de 19e eeuw naar de oliegiganten. And I'm going to go through the questions. Ik ga door de vragen stap voor stap. Noteer het antwoord. Write down the answer, but also try to understand what the answer tries to tell you. Yeah? Pour comprender, écouter et contestar, pour explicable. Yeah? Pour comprender et contestar. Probeer het antwoord te begrijpen. Vraag 1. Noem 2 gevolgen van de liberale politiek van Nederland in de Antillen. 1. Mensen hadden het zwaar. 2. De overheid liet het initiatief over aan anderen. In papiamento, hendenan tabata passando dificultad. Hendenan tabata passando dificultad. Y gobierno alaga iniciativa pa otronan. Gobierno alaga e iniciativa pa otronan. The government left the initiative to others. 2. Geef een korte definitie van de industriële revolutie. Dus leg uit, explica, ¿qué está pasando? Wat gebeurde er precies? How would we define this? Ja, dat is belangrijk. Nou, je ziet de overgang of het overstappen van productie met de hand naar aangedreven door brandstoffen, ja, door productie van door verplaatsbare brandstoffen aangedreven machines. Dus de overgang of het overstappen van production, met de hand, aangedreven door productie, met de hand aangedreven door productie van door verplaatsbare brandstoffen aangedreven machines. En de last part, machinan kuto worden alimenta con combustible kutabata mobiel. Ja, verplaatsbare brandstoffen. Dus het werd vervangen door machinan kuta worden alimenta bij combustible kutabata mobiel. Pretty difficult word to be honest to pronounce. Dus de overgang, u kunt kiezen, you can choose of het overstappen van productie met de hand. Ja, dus dat is hoe het eerst was. En dan gaat het over door productie van de verplaatsbare brandstoffen aangedreven machines. Machinan kuta worden alimenta pa combustible kutabata mobiel. Miho, no? 3. Noem 2 soorten kracht of aandrijving van machines die al voor de industriële revolutie al werden gebruikt in de wereld. So 2 examples of the movement of machines by natural resources or power sources actually that existed before the Industrial Revolution. We hebben windkracht met windmolens en we hebben dierkracht. Sometimes a donkey or a horse or a cow was used to walk around and it energized, it powered a mill, for instance. Yeah? So, energia di viento, energia di viento y poder di bestia, as you can see here. Yeah? So those 2 are examples of machines that used a certain kind of energy already before the Industrial Revolution. Pregunta 4. Leg uit, explica, waarom het gebruik van verplaatsbare brandstoffen in de loop van tijd fabrieken noodzakelijk maakte. So, removable fuels, after a while, it made factories necessary to use machines. So why did the use of verplaatsbare brandstoffen make it necessary to use factories? Yeah, after a while, this was necessary, una necesidad, die kwam. Nou, in Dutch, de machines die gebruik maakten van verplaatsbare brandstoffen waren zo groot. Ja, dus de machines die gebruik maakten van verplaatsbare brandstoffen waren opium grandi, dat men grote ruimtes, genaamd fabrieken, nodig had om de machines in te zetten. Ja? Papiamento, imaginan que tabata use combustible mobiel, verplaatsbare brandstoffen, tabata assine grandi, grandi, espacio, they took in a lot of space, they needed
spaces called factories, chiama fabbrica, tabata necessario per opera machinan. So they needed big spaces, grote ruimtes, genaamd fabrieken, chiama fabbrica, tabata necessario, die nodig waren per opera en machinan, om de machines in te zetten en om de machines te kunnen gebruiken. Zo, een machinan kon tabata usa combustibel, mobiel, verplaatsbare brandstoffen, tabata assina grandi, grandi espacio. Die waren zo groot dat ruimtes nodig waren, chiama fabbrica, genaamd fabrieken, tabata necessario, omdat ze nodig waren per opera machinan, om de machines in te zetten en te gebruiken. Ik hoop dat dat duidelijk is. I hope it's clear. Noem de volgende vraag. Pregunta 5. Llama dos ejemplos. Noem 2 voorbeelden van infrastructuur die noodzakelijk, necessario, waren per se opkomst van de industriële revolutie. Y dos ejemplos ta spoorlijnen en kanalen. Spoorlijnen en kanalen waren voorbeelden, ja, ejemplos die infrastructura da necessario because of de opkomst van de industriële revolutie. Dan de laatste paar vragen. Ja? Welke verplaatsbare brandstof werd er aan het begin van de 19e eeuw vooral gebruikt? Ja, dank de usa da comienza di siglo XIX, steenkool. Welke verplaatsbare brandstof werd aan het einde van de 19e eeuw meer gebruikt? Fin Anja Siglio. Ja, Anja Siglio. XIX, meer gebruikt was olie. Welke oplossing bedachten de industrielanden? Ja, qua solution pensa país non industria pa possession mas olie, mas aardolie, possession qua solution país non di industria ta pensa. Traes aqui de een frase completa, ja, completamento. De industrielanden bouwden raffinaderijen circa dicht bij de vindplaats origina van de aardolie, die aardolie. Dus industrielanden bouwden raffinaderijen dichtbij, circa de vindplaats origina van de aardolie. Pa papiamento, país non industrializado construyendo refinerías cerca de depositan de zeta. Ja, un día más, país non industrializado construyendo refinerías cerca de depositan de zeta. Ja, está construyendo, bouwen, refinerías, raffinaderijen, cerca de depositan dicht bij de vindplaatsen die zeta. Circa die depositan die zeta dicht bij de vindplaatsen van de olie. Ik hoop dat het een duidelijk filmpje was. Don't only write it down in Dutch and not understand, but make sure you know what it means. Comprender en contestar es que te hope importante. Ya, no seña so for de cabeza, pero comprender y contestar también. Ayo.